Bij een ongeval op de Bachstraat is donderdagmiddag de brandweer ingeschakeld om een slachtoffer uit de auto te bevrijden. Op de kruising met de Terbaanse weg boetste donderdag even voor 2 uur 2 auto's tegeneen. Een van de auto's reed tussen een aantal bomen door en kwam uiteindelijk bij een vuurtuin pas tot stilstand. De bestuurder van deze auto kost op eigen kracht de auto verlaten. Het slachtoffer in de andere auto is met hulp van de brandweer uit de auto gehaald. Een ambulance heeft het slachtoffer overgebracht naar het ziekenhuis. Over de oorzaak van het ongeval is nog niets bekend. Het ongeval gebeurde op een gelijke kruising waarbij het verkeer van rechts voorrang heeft. Waarschijnlijk heeft een van de bestuurders de andere auto die van rechts kwam niet op tijd zien aankomen.